Het is zondag 21 maart en u kijkt naar het Zeeuwse nieuws van vandaag. Een meisje van 12 jaar oud is vanmiddag ernstig gewond geraakt bij een aanval door een hond aan het Anjerpad in Terneuzen. De politie omschrijft de hond die haar beet als een Staffordshire-achtige hond. En bij de aanval is ook een man van 28 gewond geraakt. Het bijtincident gebeurde in de woning van het meisje aan het Anjerpad. Boven in die woning zaten op dat moment nog jonge kinderen. Die zijn met behulp van een ladder uit de woning gehaald. En hondengeleiders van de politie hebben de hond uiteindelijk meegenomen. Waarom de hond het meisje en de man aanviel is nog onbekend. Ook over de precieze aard van hun verwondingen kon de politie nog niets zeggen. Wel is er een traumahelikopter opgeroepen om te assisteren bij de behandeling van het meisje. De politie onderzoekt de zaak. De Soeburgse kapper Harry Taniatu wil geen tweede prik met het coronavaccin van AstraZeneca. Kort na de eerste prik kreeg hij namelijk een hersenbloeding. En daarom kiest hij ervoor om af te zien van die tweede prik. Bij mij zit de schrik er wel in. Ik denk van nou ja, ik ben dan deels beschermd met dat vaccin, de eerste prik. En de tweede, ja, die sla ik dan het liefst maar even over. AstraZeneca kan bij 1 op de miljoen gevaccineerden zorgen voor een immuunreactie waarbij de bloedplaatjes worden aangevallen. En dat zorgt voor bloedproppen en bloedingen. En dat lijkt verdacht veel op wat Harry overkwam, enkele dagen nadat hij die eerste prik had gekregen. Daarna ben ik eigenlijk gaan golven toen ik gevaccineerd was. Ik voelde me eigenlijk prima. En de volgende dag ben ik op de zaak bezig geweest. Vrijdags ook naar de zaak geweest. Een aantal medewerkers met mij die waren er ook. En toen stoot ik mijn knie. Meteen een soort verlammend gevoel in mijn been, in mijn onderbeen. Een beroerte, een herseninfarct. En vandaar ook die verlamming en die uitval aan de linkerkant. Wat nu gelukkig alweer redelijk bijgetrokken is. En ik hoop dat die progressie erin blijft zitten. Of zijn hersenbloeding ook daadwerkelijk veroorzaakt is door de inenting met AstraZeneca is nog niet met zekerheid te zeggen. Dat wordt nog onderzocht door bijwerkingencentrum LAREP. Ik kan het niet hard maken en dat wordt voor elke patiënt die dat overkomt ook vrij moeilijk, denk ik. Kijk, er gebeuren gewoon dit soort dingen gewoon ook zonder vaccinaties. Zoveel per dag of zoveel honderden per dag. Wat heel normaal is. Maar je kan het natuurlijk ook omdraaien. Dat je denkt van ja, het kan toeval zijn. Maar wat was er gebeurd als ik niet gevaccineerd was? Het had het laatste duwtje kunnen zijn. Ik heb geen idee. Maar één ding is zeker, die tweede prik, die gaat er niet in bij Harry. Uit voorzorg en uit angst, ja, ga ik het niet doen. 20 agrariërs uit Noord-Beveland doen mee aan het project Boeren meten water. Ze gaan 2 jaar lang het zoutgehalte van het oppervlaktewater bij hun percelen meten. Wij hopen inzicht te krijgen in de zoetwaterhoeveelheden in de sloten om Noord-Beveland. Want zoetwater voor de boeren is schaars tegenwoordig met klimaatverandering. Ja, we moeten actie ondernemen. Je zou zeggen water genoeg op Noord-Beveland, maar dat is niet bruikbaar voor de landbouw. We zitten natuurlijk met de Oosterschelde, Veersemeer. Is allemaal veel te zout om uit te beregenen. Er zijn verschillende opties om het zoete regenwater te bewaren voor periodes van droogte. Met soort van bufferen in bassins, sloten afsluiten om een sloot, zoet sloot te creëren en daaruit te kunnen beregenen. Dat soort opties. Van der Welen ziet zelf het meest in het laten bouwen van een groot bassin. Ik denk zelf als de trend zich doorzet met die extreme droge periodes, dat we er niet aan ontkomen om een bassin aan te leggen en ja, daaruit te gaan beregenen. Normaal is het tijdens de sterrenkijkdagen chockvol bij de Sterrenwacht in Middelburg. Maar dit weekend zijn door corona alle lezingen online te volgen. Het doet niets af aan de populariteit van de sterrenkunde, want die zit in de lift. Corona denk ik dat ook een rolletje speelt. We merken dat mensen ook meer gaan wandelen. Misschien ook iets meer bewustwording van dat we ook afhankelijk zijn van die natuur. En daar hoort de sterrenkunde natuurlijk bij. Want ja, als er iets groot is in de natuur, is het wel de sterrenkunde. Voor de astronomen is dit een interessant weekend. Want vanmiddag vloog een planetoïde vlak langs de aarde. Vlakbij is natuurlijk in de sterrenkunde in dit geval 2 miljoen kilometer. Maar dat noemen we toch een zogenaamde near-miss. Nu is er dus vandaag een planetoïde heel dicht langs de aarde langsgekomen. En ja, als die had gebotst, hadden we toch echt een serieus probleem gehad. Dat is gelukkig niet gebeurd. Maar in 1925 kwam zo'n brokje in LME terecht. En hier heb ik daar een paar kleine fragmentjes van. Oorspronkelijk waren ze ongeveer zo groot als een vuist.
Maar ja, helemaal uit elkaar gevallen in de loop van de tijd. En dit is nog een klein stukje daarvan. Volkssterrenwacht Philippus Landsbergen hoopt volgend jaar weer normale sterrenkijkdagen te kunnen organiseren. Dat onze provincie behoorlijk voetbalgek is, weet iedereen. Maar dat er bij de 90 verenigingen die Zeeland telt weinig aandacht is voor keepers, zat Bart van Wijkhuizen uit Oostkapelle dwars. En daar besloot hij wat aan te doen. Wij zijn hier eigenlijk voor elke keeper van 7 tot 18 jaar. Welk niveau dat eigenlijk is, dat maakt eigenlijk niet uit. Elke keeper heeft zijn eigen talent. De ene zal misschien een profvoetballer worden en de ander zou gewoon bij zijn eigen vereniging keeper blijven. En wij zijn gewoon als een stukje ondersteuning voor elke vereniging in Zeeland. Doelman Enzo snapt wel waarom al 5 Zeeuwse clubs zich bij de Keepersacademie hebben aangesloten. Je blijft elk seizoen weer nieuwe dingen leren en elk seizoen weer andere trainers ook erbij, nieuwe kinderen erbij en blijft altijd leuk. En dat eigenlijk op elk niveau, want een keeper van 7 die zal de hoge bal iets meer basis moeten leren dan een keeper van 16 jaar. Nou, je leert vooral duiken, wanneer je de stap moet zetten, de timing, hoge ballen, van alles, van alle keepersdingen. Door corona liggen de competities stil, maar bij de Keepersacademie weten ze van geen ophouden. Ze kunnen beter hier naartoe komen en lekker 1,5 uur nog even trainen en dan lekker naar bed. Dan dat ze op de bank zitten te gamen of iets anders zitten te doen. Het meeste van de dag was het grijs, maar het was wel vrijwel overal droog en soms kwam de zon er even wat beter doorheen. Maar de windkracht 4 tot 5 uit noord tot noordwest maakte het best koud. Pas vanaf dinsdag wordt het zachter, dan draait de wind naar het zuidwesten. Wel neemt de wind vannacht af, er blijft vrij veel bewolking met schaarse opklaringen en lokaal kan een klein buitje ontstaan. De minimumtemperatuur loopt uiteen van 3 tot 5 graden. Morgen is er meer kans op wat bredere opklaringen, tenminste aan zee. Landinwaarts blijft het meestal wel bewolkt en verspreid zullen een paar buitjes gaan ontstaan. 8 à 9 graden is wederom de maximumtemperatuur, maar er is maar windkracht 2 tot 3 uit het westen tot noordwesten, dus dat scheelt een stuk. Dinsdag dan is er windkracht 2 tot 4 uit het zuidwesten dus. 's Ochtends kan het nevelig of mistig zijn, toch komt de zon er goed bij. En daarna wisselen zon en wolken elkaar af. Dinsdag wordt het circa 10 graden. Daarna lopen de middagtemperaturen in het algemeen uiteen van een graad of 10 à 11 aan zee tot 14 à 15 graden in Zeeuws-Vlaanderen. En tot zover, nog een fijne avond en tot morgen.